Wij zijn alles aan het schoonmaken, of alles. Het water van Sneek, dus de grachten en de toegangsvaarten naar Sneek toe. Die proberen we helemaal van zwerfafval te ontdoen. Ik kano al heel lang en veel. En dan ben je lekker buiten geweest, in de natuur gezeten en dan kom je door zo'n afvalbult weer thuis. En dat werd eigenlijk, de frustratie werd zo groot dat ik dacht, ik ga hier gewoon wat aan doen. Nou, er zijn natuurlijk bepaalde plakken, dat is hangplekken, dat is wel bekend. Zoals daar onder viaducten en zo, daar is natuurlijk wel vrij makkelijk een soort afval te vinden. En dan hebben we het op verpakkingen van tabak en zo, en Red Bull blikjes en colaflesjes en drankflessen en nou dat spul. Meer boet nu, dan vind je grote stukken plastic en poeden, vooral poeden. Eens kijken wat ik hier nou in 3-4 minuten uit de walkant haal. Dat is toch niet te geloven? Ik wist dat het veel was, maar dat het zoveel was, dat had ik zelf eigenlijk ook niet verwacht. Het is wel veel erger dan je denkt. Er zijn ook wel mensen tegengekomen die zeggen, nou, maar Sneek is toch zo schoon? En dan laat je foto's zien van, kijk, dit is van een klein stukje varen. En dan hebben mensen zo van, maar waar ligt dat dan? Men heeft niet in de gaten als het een beetje zo net onder het wateroppervlak of nou ja, zoals tussen het riet. Op een gegeven moment valt het niet meer op, maar het is er wel. Jilde kwam met het idee en direct ja gezegd. Zo van, wij doen mee, wij gaan mee helpen om Sneek schoon te krijgen, om Friesland schoon te krijgen. Het is leuk om met het bootje op het water te zijn. Het is hartstikke leuk om te zien dat je echt schoonmaakt. Het geeft ontzettend veel energie. Je bent kapot na die tijd, maar je hebt zo'n goed gevoel, man. Je bent echt zo van, ja, dit hebben we maar weer gedaan. Dit stuk is schoon. Statiegeld. Dat is de freeway. Oh, dat is de Lidl. We gaan van het statiegeld straks eind van het seizoen koffie met gebak. Gaan we onszelf belonen. Nou, we hebben nu, even denken, bijna 6 euro. Ja, ja. Wij hebben Stichting Suweskin hebben we opgezet. Dat is met behulp van vrijwilligers 1 keer in de week, als we zin hebben 2 keer in de week, om dan te gaan varen. En nou, wij hopen wel om straks over een paar jaar in heel Friesland bootjes te hebben. En ons uiteindelijke doel is om heel Friesland vrij te krijgen van zwerfafval op het water. Als wij zo met elkaar bezig zijn, dan hopen we dan echt mensen bewust te maken van wat we aan het doen zijn. En wat mensen gewoon hier zo in de walkant gooien. Het leukste is eigenlijk dat er van die jonge gezin over de wal rennen en zeggen van papa, mama, wat doet hij nou? Nou, dan moet hij dat dit lezen, nou. We zijn ook van plan om op scholen wat te gaan doen. En dan een kwartiertje, 20 minuten, een presentatie over wat er allemaal gebeurt. En aansluitend met elkaar een hesje aan, een grijpstok mee en naar buiten en aan het werk. Ja, los van het touw is het natuurlijk wel leuk. Ik bedoel, ja, het is toch hartstikke nuttig en ja, lekker boeten. Hey, Hoi. ze stoor je te doen? Mijn auto opruimen. Oh, opruimen. Opruimen, ja, skimmaatjes. Ik ben aan het verhuizen. Een beetje zwaar, dus ik hier een tonnetje moet ik het opleveren. Oké. Ja, daarom. Laatste beetje sneeuwen en dan ja, ben ik klaar. Heb je lang mee? 2 jaar. 2 jaar. Ja. Dus ja, En nou dan? samen met mijn vriendin. Ja. Wat eerst? Ja, voor het eerst ben ik samen mee. Ja, ik heb hier 2 jaar wennen. Ik kwam eerst uit Lauwert. En van Lauwert ben ik hierheen gegaan en nu ben ik bezig zwaar.
Ongeveer hetzelfde appartement ongeveer. Ja. Oeh, maar samen ben je. Ja, dat is wel spannend, hè? Ja, zeker. Hoe lang ken je elkaar? Ik ken hem al 2 jaar. Hoe heeft dat getroffen? Gewoon via Marktplaats. Ik heb mijn kat op de Marktplaats zetten en ik zou eerst in Friesland laten werken. 6 maanden, toen kwam ik hartstikke in. Ja, dat is heel vreemd, maar ja. Heel apart verhaal. Wat hier is op Marktplaats in? Mijn katten, zeg hoe je was. Ik moet mijn lood, daar werk ik daar, zeg maar. Toen ben ik daar, dan heb ik katten zitten, ik op Marktplaats zetten. En toen kwam zij er, reageerde zij erop en zij heb ik al leren kennen. Ja. Leuk, hè? Ja. Hij is nog meer mensen gewoon die het reageerden? Ja, wel, heel vol. Zeg maar, ja, dat was wel een goed thuis, zeg maar, had een goed gevoel bij die het, zeg maar. Ja, dit vond ik weer heel perfect. Ja. En waarom is het zo perfect dan? Oh ja, waarom? Ik weet niet, het gevoel weer gewoon goed. Het gevoel zou ik gewoon, ja, dat is goed. Ja. Je bent echt jaloers op de kat. Ja, zeker, haast wel, ja. Maar gelukkig is het zo doen. Dus je kan hier nog een kat erbij, nog, hij is nog treien. Ja, dus dan komt misschien aan de vierde kat komt er nog bij waarschijnlijk. Dus ja, zo nou, ja. Oké, dus de laatste god er nog even in? Ja, ik de auto even op, brom je nog even snel en dan mijn bed zit nog in het hok en die er nog even in en dan ben ik hartstikke klaar. Zo doen. Nou, ik wens je hem heel veel geluk. Dankjewel. Hartstikke goed, dankjewel.